De eindstreep is in zicht voor de groep topsupporters die klaargestoomd wordt voor de marathon op 9 oktober. Ze hebben bijna allemaal een ziektegeschiedenis. Maar desondanks zijn ze al 5 maanden aan het trainen voor hun eigen afstand. De 5, 10 of halve marathon. En nu de laatste loodjes soms zwaar wegen, is het heerlijk om een steuntje in de rug te krijgen. En dat kan Toon Gerbrands als geen ander. Nu directeur van PSV, maar daarvoor jarenlang succesvol coach. En met andere woorden, ga nou eens proberen om op te schrijven welke taal laat ik door mijn hoofd. Bij die laatste weken kan een mindset het verschil maken. Het gaat vooral om de controle van de gedachten. Daar oogsten de wereldberoemde rugbyers uit Nieuw-Zeeland, All Black, veel succes mee. En daar kunnen de topsupporters dus hun voordeel mee doen. Het controleren van wat je eet, drinkt, voor wie maak je tijd. Ja, het is ontzettend moeilijk. Je leert dat als coach een schade en schande. Want op een gegeven moment heb je dus door dat je net te druk bent en dan ben je net niet helemaal fit voor de wedstrijd. Of je hebt net te veel feestjes gehad of een keer alcohol gedronken of dat soort dingen. Nou, dat breek je dan direct op. Dus al die dingen die krijg je uiteindelijk wel eens een keer op je bord. En ook bijvoorbeeld de taal van je hebt een keer verloren, met PSV verloren we afgelopen week een keer. Ja, hoe ga je dan op weg naar de volgende wedstrijd? Dus dat vraagt een normale, realistische, positieve benadering. En het lijkt allemaal zo simpel als het lijstje ziet, maar daarom heb ik de mensen gevraagd van doe het eens een keer een week en kijk eens waar je tegenaan loopt. En als er iemand weet hoe je moet voorbereiden op een prestatie, dan is hij het wel. Dus natuurlijk hartstikke leuk en een goede boost voor onze groep in de laatste fase naar 9 oktober toe. Het is precies wat de deelnemers nodig hebben. Goede tips waarmee ze aan de slag kunnen. Ja, zeker weten. Voeding ben ik al mee bezig, dus dan zet ik gewoon nog een maandje door. En de motivatie is er ook, dus het moeilijkste zal nog zijn om tegen dingen nee te zeggen, denk ik. En de sociale contacten, ja. Voor 1 week? Ja, voor 1 week heb ik het er wel voor over, ja. Wat heb jij nu gehad aan deze inspiratiesessie van Toon Gerbrands? De motivatie met name, om er toch gewoon door te blijven gaan. En nadenken van, je wil iets bereiken, dus daar ga je er gewoon voor. Ja, dat eigenlijk. En stand op 0. En ja, die 4 regels die hij zei, eigenlijk ook een hele goede tip eigenlijk. Ga je het halen, denk je? Ja, ik ga het halen. Maakt me niet uit hoe, maar ook al is het kruipend over de finish, maar ik zal het halen. Sommige mensen hebben pech. Blessure op blessure. Maar je bent topsupporter. Of je bent het niet. Ik ga volgende week weer beginnen met trainen. Maar ik weet zeker dat het gaat lukken. Alleen de afstand moet toch korter van 10 haal ik niet. Dat is niet realistisch. En dan zak ik gewoon door mijn benen heen en dat kan niet. En 5, daar ga ik gewoon voor en dat moet lukken. Deze 5 maanden heeft de deelnemers meer dan goed gedaan. Een heel gelukkig gevoel. Een heel dankbaar gevoel dat ik kan lopen. Dat mijn rug niet in de weg heeft gezeten. Dat ik gewoon mezelf kan zijn. Dat ik mezelf teruggevonden heb. En ik hou nog meer van mezelf dan ik de eerste keer zei. Dus dat heeft het eindelijk veroorzaakt. Ja, super trots. Maandag 3 oktober is de laatste gezamenlijke training. Op zondag 9 oktober gaan ze vlammen.